Het is de laatste jaren een bekend verhaal bij Aris. De eerste wedstrijden na de winterstop draait het net lekker. Zo ik dit hier. Tjen Bergen op Zoom en Nijmegen waard naar verlenging verlen. Dus er goede kansen winnen om te winnen. Schande, want daarmee ben je de bonuspunten van de historische oerwinning op Greenswijk kwijt. There were times in those two games that we played pretty well. We just made some mistakes. I don't know how much the break had to do with it, but maybe some. But the other teams had the breaks also, so that can't be an excuse. And it's just unfortunate that we lost both of them. I think it would have been right if we had won at least one of them. In het eerste kwartje Weert giet het aardig liek op. De scores vallen om en om en hier brengt Manny Adako de stand naar 6-6. Maar Ek Weert had een knappe ploeg met een tal sterke spelers, liek als deze Kenneth van Kempen. Hij speelt al op Lawrence Hem, oud-Ares-speler en de trijpunter komt van hem. Maar het eerste kwart is verder matig en daar is de score dan ook naar 15-3 van Weert. In het tweede kwart rent de vastsprong van Weert een lietsbietje op. Ares met onjekje en docht dat, maar deze trijpunter van Sonny Waaldijk in de zoemer. Hij mast zitten onder druk van de schotklok en zij zit 22 nog wel voor Weert. Dat net onder de indruk is van de trijpunter. Want de beziekers nemen staan gewoon aanstaan. Van Kempen, prachtige paas op McDowell en 26 voor Weert. Zo rent Aris dus wat achter de fight noen en maakt het tempo wat omheeg. Kelvin Chitwood gaat richting de basket en de prachtige dunk van hem. Zo wordt het 22-28 en krijgt het publiek wat spektakel. Maar wacht even, denken ze bij Weert. Spektakel, dat kennen wij ook. Glenn Stokes maakt de paas op Junior Hairston en een mooie alley-oop. En zo rent het verschil weer op. Toch kan Aris redelijk in het spoor blijven van Weert. Hiondal als Todd Brown de bal oppikken kan. En maakt je de startbaan dan maar vrij voor piloot Brown. Vleenen en dunken, 24-31. Maar dan toch echt wat misserkes bij Aris. Het begint wat stroever erin. Eerst Adako en in tweede instantie Kramer, beide net. En de zwargelijke blik bij coach Piet Miller. Aris bij het skoft met 11 punten achter, 26-30. De pauze docht geen vertuten voor Aris, want het scoren dat bloed dreig. Todd Brown 1 keer en ik in tweede instantie krijgt hij de bal er net in. En zo wordt het verschil groter, want Weert bloedt wel aardig trots scoren. Maar onder oren Lawrence Hem, hij maakt er 38-54 van. Een got dus van 16 punten en een deceptie dreigt dan voor Aris. Het is ziekje, het is wrakseljen. Williams op Chitwood voor de trijpunter en die valt dan wel binnen. Dat is helemaal lekker, zo aan de eind van het tweede kwart. En in het vierde kwart moet het dan bara voor de thuisploeg. De mat knokt worden om de achterstand lietser te matchen. En puntje voor puntje slag het dat ek. Adako ziet het naar de romte, vindt de romte en scoort. En een prachtige comeback van Aris hing het in de lucht. De coach van Weert, Terrence Stansbury, viel het ek en vreeg het een time-out aan. Ze worden nerveus bij Weert en terjochten, want alles slaagt het in bij Aris. En Bas Roosendaal brengt maar deze score de stand weer volslaan in het likwicht, 59 gelijk. En als het dan een keer rent, dan had Aris een ploeg om rekken maar te houden. En het rent dat het slietjager in deze fase. En dus valt echt deze trijpunter van Mark Sanchez binnen. 64-60 voor Aris. Maar Weert jouwt nog net op. Ik zei tonen veerkracht en met een paar goede scores houden zij de druk erop. Maar de trijpunter van McDowell en hij brengt de spanning weer om. 69-67 voor Aris, maar nog 2 seconden op de klok. En de thuisploeg krijgt 2 vrije worpen. Todd Brown, hij maakt het de eerste. En dan is het dus 70-67. Als hij echt de tweede maakt, dan is het oer. Todd Brown, hij mist. En dan had Weert nog 2 seconden om een trijpunter te matchen. Maar de tijd die is te krap. Ze redden het net op. En dus had Aris zijn eerste oerwinning van 2011 binnen. In de eerste helft lukte eigenlijk niks. En na de tweede helft ging het stapje voor stapje wat beter. En in het vierde kwart kwamen we eindelijk in de flow en hadden we de smaak te pakken. En uiteindelijk zijn we toch gelukkig weggekomen met de overwinning.